RTV NOF. Zomerradio. Ja, ik heb hier bij mij Kim Waterval en zij is naast fysicist dat ze ook manicure en pedicure, maar we zien het vooral over het gezicht en het opmeisjen. Goedemiddag Kim. Goedemiddag. Du hast een eigen bedrijf in fysici, manicure en pedicure, maar we zien het over opmeisjen. Hoe best het er kwam om dit maar op te geven? Hoe ik begaan ben is dat ik fysici in opleiding gewoon heb bij schoonheidsspecialisten. En ik had het eigenlijk altijd een heel leuk en interessant vak gevonden. Gewoon een meest mooi te maken en dat het vooral terug make-up gewoon, dat is dan een heel oor meest maatje kist. Ja, want hoe bepaal je dat? Du hast een model voor je, hast een eerder model meegenomen. Hoe gaat te werk als je een model hebt van hoe maak ik je opmeiden, wat kies dan, wat voor make-up was dan haar? Wat gewoon heel belangrijk is om toch naar de wens van de klant te luisteren. Want de klant is natuurlijk koning. Maar het is vooral belangrijk dat een klant zich wel goed voelt bij de make-up die ze ophaalt. Naar wens bijvoorbeeld een bruiloft of uitgaan, dan broek je gewoon een hele oren make-up. Bij het uitgaan dan haal je gewoon een volle zwiddere make-up op. Maar bijvoorbeeld een dag make-up, dan haal je het vaak toch licht en fris. Ja, want er had nou een model meegenomen en die had toch van de helft opmaken en ze zien later hoe de orenhelft nou dwang is. Toen zit vooral de televisie aan en omschrijf maar even was nou aan het dorst. Is goed, zal ik even doen. Ik wil vat even zeggen, ik ga eigenlijk het hele gezicht correct al voorbehandelen. Dus ik ga al een basis opbracht. En aan de ene kant, de rechterkant heb ik wel die en de linkerkant nog net, maar de linkerkant vul ik nou zelf aan. Ik ga al wel vast een lichte oogschaduw aanbracht, hier als basis. En dan zet ik hem nou even verder aan. Vind je het nou spannend om hier als model te zitten? Valt wel daar. Het is iets spannender verwacht, maar het is het is totaal net spannend nou. Vertel maar even wat het nou doet. Ik breng nu een beetje een bruinige kleur aan. Dit is wat een touwkleur en die zet ik in de arcadeboog. En de arcadeboog is het stikje zeg maar, waar het eeg naar binnen valt. Dus als je een eeg wil iepen dan en dan kies krijg je waar het naar binnen valt. En als dat daar donkerder maakt, dan maakt het eigenlijk optisch het eeg grutter. En dat is eigenlijk wel wat we nou graag willen. Maar als je een eeg nog wel krijgt, dan weer dicht aan. En dat kun je natuurlijk in verschillende kleuren omzetten. Tjitske zelf had een beetje groenige egen. Dus het is mooi om daar natuurtinten bij te broeken. En ik wil eigenlijk van ook gewoon een frisse look creëren. Dus ik broek nu op de arcadeboog de touwkleur. En in het eeghoekje aan de binnenkant broek ik wat een groenige kleur. Om de kleur van het eeg weer wat feller te krijgen, zeg maar. Ja, en is even een vraag als het kleur is om even. Is de kleur hier, is dat ook wichtig qua opmeid? Ja, absoluut. Dat speelt echt wel weer mee. En sowieso qua uiterlijk, wat voor wenkbrauwen als iemand had, donkere uitstraling, ja of nee. Dat is sowieso wel iets wat wel mooi speelt. En natuurlijk ook de kleur kleding die ze aan had, is vaak ook wel mooi om het daarop aan te passen. En dan krijg je toch natuurlijk wel een heel geheel. En wat ik zelf persoonlijk altijd heel mooi vind, is dat je gewoon grutte eigen creëren, iepen eigen. Dat zit gewoon altijd een hartstikke fris. En dan creëer je gewoon een hele mooie natuurlijke look. En ja, dat de klanten die bij mij komen, die vinden dat uiteindelijk ook altijd wel mooi. Maar ja, natuurlijk lees je natuurlijk alles van tevoren. En wij hadden dit van tevoren oerlijn dat we zien dat dit een simmer zit. Dus we moeten eigenlijk een frisse simmerlook creëren. Ja, want je hast nou een vrouw op het stootje, maar dat is ook wel eens een man op meisje. Want ja, ik kijk op de webcam zo en ik denk dat Bouke wel wat een make-up neder gaat. Doe best lekker mooi in. Ik maak ook een man op, absoluut. Nee! Er is van alles wel voor mogelijk. No way! Ik zou zeggen, Hans, zou Bouke hierheen, hè? Dat kun je even zien wat Hans het verschil werd, want het is ook mooi op televisie te zien. Maar eerst wat dat waar? Nee! Hij is zo wat angst om hier op het stootje zitten te gaan. Maar Kim gaat er eerst en verder nou met Tjitske. Ik zie dat ze verder aan. Ja, Bouke, eerder nou.
Dus ik denk dat Jitske even van het stoeltje omgaat en dat Bouke even je plak neemt. Je pak ik die voor waarom, ja? Ja, waarom? Dit is net mijn idee, hè? Nee, mijn idee net. Nee. Nee, ik zou zeggen, Kim maar even gang, want ik denk dat er heel wat neder is. Ik zit daar de wat twinkelende eetjes, dat komt helemaal naar goed. Absoluut, we maken er wat moois van. maar dan maar gewoon. Ja, nou. Maar dan mag het al zeggen dat was dorst. En hoe groot komt de chef? Nou, ik zal er wat moois van maken. Nee, ik in die holle glimp al een beetje. Ja, dus dat poeder... Dat is helemaal goed natuurlijk, maar dit waar. Nee, dat poeder ik nou even na dat de glimp wat voort is. En dan ga ik gewoon een mooi maat gezicht. Nou, daar ben ik weer. Ja. Het wordt wel heel mooi, Bouke, mag ik zeggen. Het is heel frappant dat een hele prudde collega's daar in één keer staan. Dat is wel heel erg mooi. En vooral Leidse dek. Dat vind je ja, hartstikke mooi. Ik zal de wenkbrauwen en ik even, nou net zoals iemand. Wat zou die vriendin dit ook mooi vinden, Bouke? Ja, maar die is aan het werk, dat scheelt. Ja, maar ik zou het zitten letten en dat is het jongen even schenken. Ik ben benieuwd wat samen bij de snackbar zitten. Mijn. Hoe vaak maken ze toen een man op? Nou, als het man op maatje, dat is uiteindelijk gewoon voor een videoclip. Nou, kom maar op bij die camera. Ik zou zeggen, bedankt. Nee, maar ik denk dat het zo'n mooi bigkleur is, Bouke. Dus maak maar even waarom naar Hans in de studio. En Kim... Dat komt net goed. Nee, Kim, bedankt voor die bijdrage. Ik zou zeggen, ontnodigd. Graag hier en tot de volgende keer misschien. Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.